jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Op de bennenworkerij hadden ze ek een hinder en daar maak ik een handje op rieden. Romke wordt ik eens beziekje, maar dat liep me net zo goed daar. Romke op een hinder. Tonke mandje altijd blier, Tonke meiding krulint heer, meiding hoentje sabre taal, harkje gauw naar dit verhaal. Op het hinder. Cornelia had Romke en Tomke meegenomen naar de bennenworkerij. We zijn de knientjes ik alweer, Cornelia. Ik heb ballen voor haar meenaam. Het is de kant op en dan de bocht om en achter de bosjes stenen knieën hokken. Romke draaft al vooruit. Ik weet het wel, ik weet het wel. Ik ben lekker eerst. Hoi, knietjes. Hoi met ballen, hè? Tomke helpt wat ballen uit de poeder en leidt het in het rib. De knientjes komen erbij, roeken erom, maar eten het net op. Ze maaien het net, Cornelia. Misschien had ze krijgt iets een hoorn. Oh, ziet het daar zo wel op. Ik ga nou volle meer ballen. Maar waar maak ik dat nou aan? Nou, jammer om mij. Ik vind het wel lekker. Nee, dat doe ik net. Doe haast al brokjes aan. Maar we kunnen het wel onder gaiten, Jan. Die binnen onder een van dit paadje. Ze rennen het paad tel. De geiten joggen haar al van vier omkomen. Roppen ze. Tomke jouwt haar in de ballen. De geiten vinden het wel lekker. Ze krijgen net alles. Ik bewaar je ook nog wat. Romke, Tomke en Cornelia rennen we verder. Oh, zo. Dat zijn de ponies. Maar je die wel ballen, Cornelia? Jawel, smiet maar wat door het stek. Tomke smiet de laatste stukjes ballen door de traaljes. De ponies beginnen dadelijk te haffelen. Als ze het opha, stekken ze de kop oer het stek. Cornelia aait de ponies oer de snuit. Braaf, braaf. Ponies ben wel leef, hè, Cornelia? Ja. Wil je me even op de pony rijden? Waar bist u? Ik ben de boer van de bennenworkerij. Oh, my dat? Op de ponies rieden? Ja. Kom maar, dan zet ik tijd erop. De boer tilt Tomke op de pony. Goed beter horen, ja, Tonke. Hoors van stro. De pony begint te rennen. Tomke houdt hem aan het hier van de pony beet. Ze rennen een eindje terug het gas. Het gaat heel goed. Tomke laakt het. Hij vindt het prachtig. Ah, ja. Jongens. Na een skofke komt de pony met Tomke weer bij het stek. De boer tilt Tomke van de pony af. Zo. Maar ik een keer. Ik wil zeker naar hier rijden. Nou, kom maar. Dan zet ik die erop. De boer krijgt Romke beet en zet hem op de pony. Eigen wies zit Romke om hem heen te sjen. Dan blaft er loet. Pieter, draven. De pony schrikt van Romke zien blaffen. Hij slapt met de kop en springt dan met de voeten de loft in. Wat dacht je nou? De pony zet de voeten weer op de grond. Maar wat doet er dan? Hij begint heel goed te draven. De boer kan hem net meer beet houden. Daar vlucht erom. Hij hobbelt op het hinder. Romke beziekt het hem beter houden, maar het gaat zo niet. Romke let de pony los. En dan, boem. Dan laait er op een groen. De pony draaft verder. De boer komt kou bij Romke en pakt hem in de jerm. Hoe gaat dit? Haast ik wat prutsen? Voorzichtig zet de boer Romke boeten het stek op een groen. Zijn poortjes ben nog heel. En zijn lief. En zijn kop. En zijn stutje ek. Stomme pony. Waarom die er nou zo gek? Hij schrok van die Romke. Nou, zullen we maar de hoesta? Dan krijgen we wat drinken en een koekje. Ik vond het wel leuk op die pony. Ik hoor het al goed, hè, Cornelia? Ja, het hoeft net hier zo. Zo, hier is het drinken. Nou, waar is Romke nou?
Wat is dat voor piepje, Cornelia? Zit je moezen in de kamer? Nee, dat lukt net. Cornelia harket eens goed. Dat lood, dat kissen wel. Dat is het lood van... Kom maar mij, Tomke. Ik weet wel wat dat is. Cornelia en Tomke rennen naar de gong. Daar zit Romke. Op het hobbelhinder. Ik kan echt wel eens rijden. Zie je wel? Dit is nog volle leuker dan zijn gekke pony. Nou, je volk lekker net hoor. Doe maar in dan. Hey, cowboy. Goed zo, Romke. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. De kont. Mooi die kontjes zo zitten op een kessel of een doek. Of de kessen scheetje luchten. Ik hoop niet dat ik het doe. Romke, pak hem! Het liek het Pier en Marieke wel mooi om een echte dierentuin bij hun huis te maken. Nou, je weet het zelfs wel, als zij wat in een holle ha. Romke, pak hem dan! Auw! Oh. Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me gemaakt. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Een dierentuin. Marieke haar paken is een week op vakantie. Zolang past Marieke op paken zijn pakiet. Jopie, zij hiet het pakiet, zit in een kooi op haar kjemmeke. Waarom had Jopie eens in een kooi? Oorslacht voort. Nogal wie de slome. Ja, maar vindt u dat wel leuk? Ja, dat weet ik net. Maar hij zongt wel vaak. Dus hij vindt het net slim, denk ik. Als alle beesten in een kooi zitten, dan... Dan hier in een dierentuin. Oh ja. Hé, dat kunnen we wel dwaan. Een dierentuinmeidje. Hoe is het dan? Nou, gewoon. We meisje een paar hokken in de tuin en daar zetten we ze in. Waar? Wat voor beesten? Nou, us bijken. Dat is dan de wolf. En us hin en Jimkot. Dat wordt de tijger. En de knien en Jopie. Nou, die zit al in de kooi. Is lekker makkelijk. Ja, en mijn hamsterkinder ook wel bij. En wij hebben ook nog een eekhoorntje. Een eekhoorntje? Ja, die is opstoppen. Maar dat hindert niet. Kan er ook net voortrennen. Ja, hé, en Juster luidt er een mol in de berm. Misschien leidt hij er nog wel. Dan kan die er ook wel bij. Hebben we ook een afdeling van de dierenbeesten. Ja, leuk. Kom mee. We gaan nog een rol kaas in de score staan. Dit kunnen we wel hokken voor meidje. Onder slag. Oké. Pier en Marieke krijgen het smoordrok. De hele middag bij ze dwaande met gaas en touw en hout. Het slag het haar lang omlet om 3 stevige kooien te maken. Eén voor bijken, één voor de kat en één voor de hin. De knien die zit al in een hok en Jopie de parkietek. Dat daar haal ik geen werk van. Voor de afdeling derde besten haar ze een paar jirpelkistjes deel zet. Pier had de mol ophellen en had onderwijs ook nog een derde kikkert voen. De opstoppen eekhoorn kreeg het een ereplakje bovenop de kistjes. Maar wat kattenbrokjes lokt Marieke de kat in een kooi. Pier helpt de hin bij hem thuis uit het hinnenhok en Bijke komt al uit hem zelfs een toffel in. Aan het eind van de middag had ze de dierentuin klaar. Marieke maakt het nog een bordje voor aan het dik. Wat zegt erop? En dierentuin. En dierentuin? Slaat dat nog op? Wat is er dan nog meer? De calorie.
Ik hing het onder het bordje van de galerie. Galerie en dierentuin zit er dan. Oké. Oh, dat is leuk. Kunnen de meesten 2 dingen bestellen voor 1 prijs? Voor je prijs? Hoe is ze dan betalen litten? Ja, vanzelfs. Een dierentuin kost centen. Ooit gaan we failliet. Failliet? Wat is dat? Nou, als het wel ding broekst, maar dan betalen ze net, dan is het failliet. Dan sluiten ze de zaak. Zo, we hadden gaas van je heid broekt. Misschien moeten wij dat wel betalen. En daarom moeten we zitten ha. Of zou je hem heid aast voor het moneyhandel. Maar hoe komen wij om publiek? We brengen briefjes bij de dwarrelaars. Eerst in de buurt en dan worden we vanzelfs bekend. Ik begin wel bij u thuis. Wacht je maar. Pier pakt een pen en papier en schreeuwt in sierlijke letters het eerste briefje. Vandaag geopend. Echte dierentuin. Met levende en dode dieren. Achter de galderie. Gooi dit maar bij u terug erdoor. Dan meid ik nog een peer. Je kiest beter kopiëren. Best in 1 keer kleer. Ja, maar dat kost het ek zitten. We moeten eerst yield vertjennen. De eerste oren komt er geen in. Maar Pier en Marieke hebben druk met het verzorgen van de beesten. Alle jaar met ze fretten ha en fris wetter. Bijke wordt een beetje ongedurig en die blaft alles bij elkaar. Hij wilde wel weer eens uit. Maar dan komt er publiek. Pier zien mem, mooi zijn lietse zuske Lies. Nou, goeiedag, meneer, mevrouw. Wij willen graag de dierentuin bezien. Ken dat ik? Dat kind. Je moet er wel betalen. Betel je? Nou, ja, maar dat is een probleem. Ik had de beurs net bij me, hè. Nou, daar is die neer van in de folder die ik in de beurs kregen ha. Ja, hoe moet dat nou? Je kunnen nog wel even waarom naar huis. We zijn de hele joen nog iepen. Zo, de hele joen. Hoe ga je dan net op bed? Nee, want dan moeten jongens echt op het beste passen. Dat, als ik het goed begreep, dan jou komen joen net thuis? Eerst net, mevrouw. Ik kan voorlopig nog net naar huis. Oh, maar hij je al een hand, meneer? Nee, mevrouw, nog net. Nou, weet je wat we dan wel doen kunnen? Zo, als wij, mijn dochter kunnen en ik, als wij er nou vergees in maaien, dan mag je jou haast een vergees bij me eten. Wat zit er jou daarvan? Dat is goed. Nou, dat zit op mij de zitten. Als je in elke niet zo dost, die hebben we echt nog failliet. Je met mij direct gratis zien, hè? Ja, vanzelfs. Het is haar eigen tuin. Meneer en mevrouw, ik hoop je net dat je een ruzie krijgt om muziek, hè? Nou, wij voeren wel graag een roenleiding. Ken dat, hè? Jij, kom jou met mij. Dan gaan we eerst naar de wolven. Wolven? Nog ga je hem die hier, hè? Nou, ik ben benijd. Het binnen de wolfachtigen, mevrouw. Wie is noos? Nou jongens, het is je zo vredig, laten we wel even zo houden, hè? Maar het zou net lang vredig blijven. Doet bijke zich water de tuin in kwam, water zo wild dat rond gaas begon te scoren en te bieten. Het wordt net lang of hij hier er een gat in en hij stoot tot de kooi uit. Eerst nog met Marlies. Maar doe maar de tongen tot de bek uit naar het hok van de kat. Nou, die waard zakje van die hiemjende hoen dat ze bij het gaas opstoten en de baby skeert. Doe zet de bijk op de knieën na. Die vliegen als een wild het nachthok in. De hinnen die fladderen onder wielens loert kekeljen taart hok uit en wjukkelen de dikhoer waarom de hoes. Marieke bracht in paniek gauw haar hamster en het pakiet naar binnen. Van de hele dierentuin wie nou alleen nog de afdeling dierenbestenoer. Nou, maar dit is eigenlijk wel het mooiste van een hele dierentuin. Vies toch ik net, Lies? Die orenbeesten die showen we ons alle dagen al. Maar wanneer shows nou een kikkerd of een mol of een eekhoorn? Deze beesten die hoegen jou ook net te verzorgen, meneer, dacht ik. Dat dan kunnen dierentuin ik wel tegen, net? Maar een hele uur verwacht ik jou wat eten, goed? Oké. We zullen eerst eens het troep maar weer op waarom je denkt. Ja, vader dus hij thuis komt. Want die zulde wel net zo blij met wezen. Hij zal wel weer zitten. Wanneer houdt het nou dus op, maar die fratsen van je me? Ja. De wip. Flip zit op de wip.
aan de andere kant zit Nel. En ze wippen mij haar beiden fleurig op en del. Flip zit op de wip, flip, flip, flip. Flip zit op de wip, ohne orenkant zit Nel. Ze wippen mij haar beiden, ohne orenkant zit Nel. Ze wippen mij haar beiden, fleurig op en del. Flip zit op de wip, flip, flip, flip. Flip zit op de wip, ohne orenkant zit Nel. Ze wippen mij haar beiden, ohne orenkant zit Nel. Ze wippen mij haar beiden, fleurig op en del. Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.